Het autoverkeer raast al zowat oorlier hoe de nieuwe autodiek van Dokkum naar Nijgeer. En dat had flinke gevolgen voor de trok in de diek terug Damwoord. Het is volle stiller en daarom komt er een diekje met een dwarpser karakter. De rotondes die ontstaan natuurlijk op plak waar het heel veel verkeersintensiteit is en waar het een beetje moeilijk op een kruising komen kennen. Maar de verwachting is natuurlijk dat het hier een stuk rustiger wordt dan het altijd west gaat. De dik is ik al sneller maken natuurlijk en door de BM lijkt het wat sneller. Dus dan is vooral voor vrachtauto's is het natuurlijk vrij onaantrekkelijk om je delta in. Alleen nog, ja, er binnen altijd nog mee op vrachtauto's die delta in. Misschien denk ik dat de navigatie nog helemaal op de date binnen, maar de verwachting is wel dat dat dan wel heel snel gaat uitnemen. Het werk is vlieg april uiteenzet. Het volslijne dwarp gaat in patten op de schop. Nou, de bedoeling is dat we deze kruising voor Koningsdag wel hier hebben. Het dwarp had nog een braderie georganiseerd op het dik op Koningsdag. Dus de dag daarna dan maar de boel wel hier. Automobilisten in Damwoord moeten voor eerst omrijden. Al binnen er altijd gewoon die hun eigen verkeersregels volgen.